De Zwartenhovenbuurstraat wordt vanaf woensdag aanstaande gedeeltelijk afgesloten voor het verkeer. Deze afsluiting vindt plaats in het kader van de rehabilitatie van deze weg. De weg wordt onderverdeeld in 3 secties en het project wordt uitgevoerd binnen een tijdsbestek van 2 jaar. Stanley Changoor, hoofdafdeling verkeer van het Korps Politie Suriname, zegt dat de werkzaamheden van elke sectie ongeveer 6 maanden in beslag zullen nemen. Hij benadrukt dat de verkeerssituatie in dat gebied totaal veranderd zal worden. Nu zie je 3 banen, ja. Maar per ingaande woensdag 15 wordt uiterst links afgesloten. Dan heb je maar 2 banen. Het verkeer blijft rijden over die middenste rijstrook richting Zuid-Noord. En over de linkerrij zo bekeken vanuit de Nassilaan Noord-Zuid. Dat bleef rijden. Ik wil nog erbij zeggen, deze werkzaamheden, dus voor elke sectie, heeft men uitgetrokken 6 maanden. Per woensdag, al deze voertuigen die daar staan, gaan dat niet meer kunnen doen. Toch? Alle voertuigen moeten dan of aan de andere kant of elders worden geplaatst. Omdat het trottoir echt daarop gaat net werken. Er blijft wel een stukje over voor het voetgangersverkeer. De werkzaamheden daar worden afgeschermd, zo ook aan deze kant met dranghekken of bouwhekken, zodat het veilig kan gaan. Maar alle voertuigen moeten dan niet meer daar staan. Ja? Wanneer men klaar is met het westelijk gedeelte, dus aan de kant van meneer Rozenblad, dan komen ze aan de overkant, bij Joosje. Toch? Want dan krijg je dan een andere situatie. Stanley Changoor, hoofdafdeling verkeer van het Korps Politie Suriname. Hij benadrukt dat de verkeerssituatie rond de kruising van de Keizerstraat en de Zwartenhovenbrugstraat vanaf woensdag aanstaande totaal zal veranderen.